tegen als het tijd is voor Allah. Daar zijn de jongens van het raam. Verdenken ons elk jaar dat we dit toch binnen moeten doen in verband met de kou. Maar het valt nog met, de weergoed is in ons gunstig gezind, maar het is tijd om in actie te komen. Want we gaan door met het programma, Johan. Heb je het nog fris? Ik heb het nog fris, ja. Doe best de beurt in. Ik zet Ja. de regie. Krieg je door voor de regie. En een kruif. Ja. Ik heb een Kruiviaanse uitspraak. Want een prins, dat is maar net zo sterk als de atjes die er neven zich heeft staan. Ja, schoon maar. Ja. En die atjes die hebben dit jaar weer een zware taak. De Sjoerd heeft al bewezen een echte gangmaker te zijn. Dan krijgt het feest wel aan de gang. Hij presteert aardig in de eerste en in de tweede helft. Maar vooral excellerend in die derde helft. Dat blinkerhoed, ja. En daarom zijn we aan de slag gegaan om die atjes eens even te testen. Dus ik zou willen vragen aan beide prinsen met een adjudant om even naar voren naar de buurt op te komen. De prinsen die mogen even plaatsnemen aan de tafel. De atjes mogen blijven, want die weer aan het werk gezet. Ik kijk even naar mijn assistenten achter of dat die de doos er even bij willen pakken. Met de sticker erop, gele sticker. Ik doe het zelf wel, want anders dan doe ik het nog langer. Dankjewel. Eén taak, Schever. Eén taak. Die naar pap, jong. Is dat toen zo ook maar zo? Ja, valt met. Ja, ik hoor. Ben dus gaat vaker wie toe, alsjeblieft. Hey. Maar, het doel van de adjudant is natuurlijk om die prins altijd bij te staan en te beschermen. En om te kijken wat ze daarvoor moeten doen. Er moet een aantal eigenschappen hebben. We hebben daarvoor ook nodig. We gaan dat testen. We hebben gekeken naar kinderen voor die nu eens zwaar aan het werk krijgen. Mag even die microfoon? Ja, vooruit. En we hebben een versiering. Ik zal ze even stroet pakken. We hebben cupcakes dit jaar. Dus voor jullie die langzaamaan een beetje hongerig worden. We hebben mooi bedrukte cupcakes met het logo erop van een logo van een voetbalclub. Ik zal maar niet opletten, jong. Nee. We hebben hier een spuitfles. We moeten er 250, we hebben op 250 gasten gerekend. Die moeten geseerd worden. Ik zou willen vragen, kom aan de gang. Dan laten we kijken, als we dit succesvol kind volbrengen, dan zie je geslaagde atjes. En een beetje tempo, Ger. Dit zijn de eerste 5. Spuit ze maar eens even op. Ja, stop maar. Oh, dat is trouwens prachtig. De jongen heeft talent. Nee, de jongste droenmannen. Die gestopt. Ja, stop maar. Als dit 250 stuks weer, dat gaat veel te lang door. We gaan het anders doen. Leg dat maar even weg. Want het Raaf, dat heeft ook zijn Juice-kanalen, Yvonne Koldeweijers en andere lui, die praat graag zijn. En dan krijgen we allemaal altijd informatie over de prinsen, adjudanten. En dat heeft dus ook dit jaar wel weer verbazen en tot bijzondere ideeën gebracht. En zeker nieuwe inzichten gebracht. We zullen dat toch maar niet gebruiken, want dat wordt allemaal gaat vreemd. Maar we hebben wel begrepen de werks bij de bokkerier. Dan gaan we zoeken daar van, ja, wat kunnen we gebruiken. Dus we zijn de berg opgegaan, verzouten daar en we kregen opeens een geweldig idee. De bokkerier. En toen dacht we, laten we een kamelenrace doen. Maar dan zonder kamelen, maar met alpaca's. Dus we zijn naar de buren gegaan. We hebben daar aan die alpaca-boerderij dame gevraagd. Loester, is het een mogelijkheid om hier met alpaca's te komen? Hoe de prins op mag gaan zitten. Die laten we breien. En dat is allemaal leuk. Die vrouw die keek me aan, die schudde dus mee waar ik het hoofd en vroeg of ik een ijsje wou. Ik ben met een ijsje naar huis gegaan en eigenlijk nog zonder ideeën. Wat het plan is, ik wil even de Vlaarsen vragen of dat er ook even naar voren wilt komen, want we hebben ook nodig. We gaan een quiz doen. Wie van Vlaarsen past er in een zak? Ligt aan de zak. Ja, dat ligt aan de grootte van de zak, maar dat past er heel goed in. Kom maar eens even allemaal naar voren kijken wel. Of we in ieder geval de jubilarissen hebben. Ja. En de rest vul ik wel aan. Ik kijk wel bij zich druk, een beetje achteraan. Wat de bedoeling is, heren, Git getallig een quiz. Vragen. Wie ieder goed gestelde vraag mag die hulpjes, die mogen in de zak naar voren springen. Eén groep adjudanten, die horen bij de kleine prins. Correct. Eén groep Vlarissen, daar wordt tegen gestreden. Dat is de andere groep. Ja.
Weer gaat de vragen stellen, Geert Overlijmen antwoord te geven. En die moet zorgen in een race tegen de adjudanten tot er als eerste over de finish zit. Het parcours is uitgezet, we hebben dat uitgemeten. Vanaf hier starten en het gaat dadelijk die kant op. Maar dat doet er niet zo, dat doet er in een zak. De zakken, die mogen naar voren komen, dan mogen daar alvast de adjudant en de vlaars in plaats nemen. De adjudanten, voor u deze zak, trek ik me maar even aan. Ja, de vlaars en de andere zak. Ja, die goed met de kunstheup. Ja. Knie, ja. Goed zo. Dadelijk naar de visio. Die mannen die stonden altijd te lachen bij elke optreden. Overal tussen ze nu zijn ze enigszins benauwd kijken. En denken ze, wat hebben ze weer bedacht? Je hebt wel een stuurman nodig. Hè? Bist u degene die de aanwijzingen geeft of bist u degene die het tempo aan gaat geven? Ja, dat zit de jubilaars. Goed. Adjudant, die stil er even op. Wie zijn voor hier opgekomen om die man allemaal in een zak te duwen? Wat is het lijflied van Feyenoord? Wat zingt er Lee altijd? You never walk alone. Dat is al een goede antwoord inderdaad. You never walk alone. Daarom heb ik bedacht om ze samen in een zak te duwen. We gaan door naar de quiz. Luister. Het is een wedstrijd en veel zeggen gewoon, als dadelijk ze een goed antwoord hebben gegeven, mogen er een stukje naar voren hoppen totdat we weer stop zeggen. Simpel als dat. Even kijken. Bist u klaar met die vragen? Ik ben helemaal klaar voor, ja. Goed zo. Ja. Doe best voor de prins, hè? Ja. En bij de prins horen de Flarissen? Flarissen. Goed. Eerste vraag aan de prins. Oké, prins. Wie weet is het lopen naar de Bokkerier vanaf de residentie? A. 4,4 kilometer. B. 4,9. Of C. 5,3. Dat is eigenlijk fout, maar ik keur hem toch goed, want anders komt het niet vooruit. Goed. Heer Vlaas, zit er klaar? Geert mag zo dadelijk naar voren hopen totdat we stop zeggen. Ja? Dan gaat dat. Adjes mogen nog even blijven staan. 3, 2, 1. Hey, hop. Hey, hop. Hey, hop. Hey, hop. Hey, stop. Goed zo. Volgende vraag voor de jeugdprins. Ik kijk of dat de adjudanten een beetje bij kunnen komen. In welke eeuw waren de Bokkeriers actief in Limburg? Wordt dat antwoord A, de 15e, antwoord B, de 16e, of antwoord C, hoe ik het pielkebie heb gezet, de 17e. Ik geef je even de 10 om na te denken. Wat een is dat weer? Antwoord C, ja, stel maatjes. Hey, hop, hey, hop, hey, hop. Ja, stop. Goed zo. Vraag voor de prins. Volgende vraag. Een van de leiders van de tweede Bokkeriersband woonde in Gelijn neven de kerk. Wat was de naam van de leider? A. Boer Greper en een lokale melkboer. Nee. B. Jozef Kerkhofs, een chirurg voor arm lui. Of antwoord C, en dat is ook hongerstreep. Jonker Willem de Gavarel, een man van een lage... Denk goed na. Heel goed, vandig. Ja, Mark. Onder een stukje muziek. Nog andere mannen. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. 1, hop. 1, hop. 1, hop. 1, hop. Het is nog maar 3 kilometer. Nee, stop hè. 1, hop. Door. Tempo. Tempo. Oei. Ja, 1, hop. Ja, stop maar. Kansloos. Adjes, het ligt goed erbij. We gaan door. Wie verplaatsen de Bokkeriers zich volgens de verhalen? Deze staat niet onderstreept, dus dat komt uit eigen parate kennis. Let op. Verkleed als ridders te paard, met brommers of op buk vliegen door de log. Nee. Ik ben brommers. Antwoord C, goed zo. Goed zo mannen, sectie nog weer. Adjudanten. Vraag voor de prins. Ja, vraag 3. Ja, stop, hey, niet poetelen. Terwijl er hier een quiz wordt georganiseerd, kreeg er van het raaf aangeboden een cupcake. Als we moeten wachten tot de adjudanten zo opgespoord waren, waren het helemaal uitgelopen, dus ze zijn al voor
gewerkt door Joni. Daar is tot de Vero straks mee bezig geweest vandaag. Dankjewel. Volgende vraag. Ja. Vraag 3. Hoeveel bokkeliers zijn veroordeeld in het gemeentehuis van Geleen? A. 3. B. Geen. Want het gemeentehuis is uit de jaren 20. Of C. 4. Dat is het antwoord al. Ja, dat moest ze niet veel zeggen. Zo jammer. Ja, heel goed. Goed zo, Keurig. heren Vlaarsen, let op! Altijd al willen zeggen. Oh, misschien maar ben ik de idee. Hé, mannen, springen! Hop, hop, hop. Ja, stop aan. Goed zo. Goed, jong. Voor de volgende vraag. Even kijken, steekt er erin of zit er de boete? Hoe is hier Bessen? Ah, kom even naar voren, jong. Dan ben ik zo te kijken. Je kunt ze hier neerzetten. Frank Bessems heeft voor ogen altijd op het vlag. Hij is een bijzondere binding met. Elk jaar weten we weer te vingen met een Bessem. En dan zitten we hem eventjes in het Sunke. in het Sunke. Ja. Daar heb voor dit jaar heb ik niks met Bessems gevonden, maar hier gaat wel de volgende vraag over. Wat betekent de bokkenpruik ophebben? En kop hebben wie een Vlaar is. Chagrijnig zijn. Chagrijnig, ja. Of zo knap wie een bok. Nee, als ik hem. En de kop in de A is, ja, hij wil zich sparen. Het is een goeie. Het is sociaal werk. Het is het foute antwoord. Dus dat betekent voor straf dat we de bokkenpruik op gaan zetten bieden. Kom even de buurt op. We hebben liggen te knutselen. We hebben een mooi alternatief voor dit gemaakt. Mag ik dicht in patje in de zaal zitten? Niks binnen de Bessem dit jaar gevonden, maar wel de bokkenpruik op. Hij steekt ik. Prima. Ja. Goed. Nog zo terug naar die plek. Geef ik deze even terug. Kom vandoor. Nou, de laatste twee vragen. De laatste vraag voor de prins. De tussenstand is dat de adjudanten toch 4 op kop liggen. Een dikke kop. Laatste vraag, prins, let op. Tegenover de bokkerier kunt ze wandelen met alpaca's. Wat kost dat geintje? A. 24 euro. B. 30 of C. 20. Heel goed geraaien. Antwoord A. Heren Vlaarsen, maak ik verdig toch over. 1, 2, hop. 1, 2, hop. 1, 2, hop. Goed zo, dankjewel. Het is een nek-aan-nek race, dus de vraag weten we niet. De laatste vraag. Hebben ze bij de bokkerier bovenaan een zwijkens oog koffie? Dan kan ik me voorstellen dat zo die vraag niet goed weet als de papa alleen maar bier drinkt. Maar hebben ze oog koffie? Is dat antwoord A ja of antwoord B nee? Antwoord A. Jazeker! Mannen, je mag nog veel op. Ja, stop maar. We moeten terug naar de buurt komen. We hebben een winnaar in de vorm van de adjudanten. Als adjudanten hebben bewezen dat ze de taken mochten beschermen, wie te staan. Nou, kunnen volbrengen. En dat moeten we ook kunnen waarderen. Dus we hebben voor ons adjudanten hebben we ook een prijs. Kom maar even naar voren. Geen wedstrijd zonder prijs. Even in het hukje. We willen u namens het Raafwaal het cadeau aanbieden. Je staat er schoon samen op. Niet altijd. Je staat er schoon op. Je doet het hartstikke goed. Dat waarderen we. We hopen dat er later bij ons gaat aansluiten. Eerst nog genieten van het seizoen. Daarom hebben we een kleine attentie laten maken. Mag ik dich vragen om hem even open te maken en te laten zien. Het is eigenlijk namens het Raaf een blijvend aandenken aan dit vlaghijzen en de prestaties die hij levert. Ik ben er voorzichtig met. Het voorstel is dat ze zich even draait en het publiek laat zien. Dit zijn de momenten, dan moest als Henk van Renzel zijn. Zo gaan ze niet meer vaak metmaken. Het is een herinnering aan het adjudantschap bij de prins. Oh, jongens. Dat is de verkeerde. Nee, die andere.
Oh. Die papa, jong. Echt. We hebben verwacht deze. Laat dit dan wel een warme herinnering zien. Sjoerd wil ze hem zelf hebben, wil het meisje hem hebben. Ja, dat geluid, ik geef het hem aan dicht. Of zo hem koesteren. Ja, dan mag ze hem gerust laten zien. Dan mag hij hem ook wel in de celofaan laten zitten. Ja, dat is geen probleem. Dit staat er met z'n drieën prachtig op. Hangen we ergens op een mooi plekje. Ja. Goed, Geert heeft het hartstikke goed gedaan. Veel zijn al trots op u. Geert heeft uw rol weer waardig vervuld. Mag ik gewoon vragen om de bühne te gaan verlaten en gewoon weer door in het programma. En de avondmaal als butenbars voor onze prins en de atjes.